ja, onze enige conclusie door daar zelf te lopen is dat je het met je eigen ogen ziet van het is één pad en je kan vooruit en je kan achteruit. Ja. En er zijn geen zijpaden. Wij hebben 6 uur gelopen en we hebben 6 uur één pad gevolgd waar we niet af konden. Dus? Je zegt eigenlijk... Dus is het bijna onmogelijk om daar te verdwalen. Ja, ja, precies. Ja. Ja. Nou zijn de geluiden dat het onderzoek in Panama misschien gestopt gaat worden. Dat moet heel moeilijk te verteren zijn voor jullie. Ja, daar zijn we erg van geschrokken. Omdat wij hebben het idee dat er nog heel veel dingen uitgezocht moeten worden. En wij willen niet dat het onderzoek gesloten wordt. Ja. We hebben allerlei onderzoeken, daar hebben wij de gegevens allemaal nog niet van terug. Maar... van wat we wel hebben, dat is niet volledig. Dus, onlangs het NIV-rapport dan eindelijk mogen ontvangen. Oh, jullie hebben het gekregen inmiddels, het NIV-rapport? Ja, vorige week is dat afgeleverd. Maar dat geeft nog eigenlijk niet echt de duidelijkheid. Nou, dat roept eigenlijk ook nog een hoop vragen op. Die nader onderzocht moeten worden. Ook hier is Nicky van Passel, die jullie belangen behartigt altijd. Nicky die doet dat al een hele tijd en... Nicky, nou is het in Nederland dus zo dat ze eigenlijk min of meer zeggen, meer of meer uitgaan officieel van een ongeluk. Hoe denken ze daar eigenlijk in Panama over? Ja, in Panama zie je eigenlijk dat rechtshulpverzoeken uitgaan van een delict van vrijheidsberoving. Dus men is daar echt rekening aan het houden met een andere zaak. Daar wel. Maar dat is op papier. De acties die daar eigenlijk bij horen, die zien we nauwelijks terugkomen, zowel in Nederland als in Panama. Dus het is erg verwarrend. Ja. Ja, ik kan me voorstellen. Er zijn in Nederland enkele politiemensen die ook niet geloven in een ongeluk. Autochauffeur Dick Steffens die heeft zich vastgebeten in de zaak en hij denkt aan een misdrijf. Ik denk dat ze vermoord zijn, ja. Het wilde bij mij niet in als je hier ergens een rugzak vindt en je vindt 14 uur verder op lopen. En dan lopen wel te verstaan door een Indiaan, dus niet onze manier van lopen. 14 uur verderop vind je een spijkerbroek en weer uren verderop vind je botresten. Dat wil het bij mij niet in dat er zomaar sprake is van een vermissing. Steffens en een aantal collega's, onder wie oud-politiewoordvoerder Klaas Wilting, werden zeer aangegrepen door de vermissing van Chris en Lisanne. Ze besloten een stichting op te richten om achterblijvers te helpen bij een vermissing in het buitenland. De communicatie tussen autoriteiten en tussen de familie, zeg maar. Die communicatie kan je, maar ook de communicatie tussen de verschillende autoriteiten. Daar kan je natuurlijk ook een rol in spelen. Wat is er niet goed gegaan in de communicatie in deze zaak? Nou, ik denk, stel in het geval dat wij er geweest waren, had ik een collega van mij in Panama kunnen bellen en zeggen van, oké, kun jij ons assisteren? En dan heb je meteen het taalprobleem opgelost. Hoezeer een snelle actie van belang is, bleek toen bekend werd dat er tot 8 dagen na de vermissing in Panama nog gebeld is met de telefoons van de vrouwen. Dus wij hadden heel lang nog op een grijvende ping kunnen doen. Dat wil zeggen, als ik de nummers had gehad, die hadden wij in de computer ergens in het buitenland kunnen zetten. En zodra de telefoon contact maakt met satelliet of met de zendmast, hadden wij gekregen van, hey, daar en daar is nu bereik van die telefoon. Dat hadden we een behoorlijk nauwkeurige plaatsbepaling kunnen doen. Ja, wat vinden jullie van de manier waarop het onderzoek gegaan is? Wat ons het meest verbaast is eigenlijk dat er zoveel vragen open liggen die blijkbaar voor de politie niet interessant zijn om naar te onderzoeken. En dat is eigenlijk wat ons het meest verbaast van een organisatie waarvan je toch verwacht dat die alles aangrijpen om op zoek zijn naar antwoorden van wat is hier gebeurd en dat interessant vinden. Ja. En is er goed gecommuniceerd? Dat wisselde en je krijgt nu zo langzamerhand het idee van dat je lastig gevonden wordt en dat we niet zo moeten door blijven zeuren en dat moeten accepteren. Dat lijkt me helemaal vreselijk in jullie situatie. Nou hebben jullie dus dat NIV-rapport gekregen, dat roept dus blijkbaar nog meer vragen op. Krijgen jullie de spullen, krijgen jullie de lichaamsdelen terug? Nou, die krijgen we wel terug, maar daar zit een consequentie aan verbonden. Dan ben je helemaal bang dat ze stoppen met het onderzoek. Dan weten we zeker dat ze stoppen met het onderzoek. Ja. En dus willen wij dat nu nog niet. Ja. Want wij hebben veel belang bij dat het doorgaat. Want jullie willen die waarheid achterhalen. Ja. En dat wil je om meer dan één reden, hè? Ja. Waarom nog meer? Nou, omdat al eerder mensen... Ja, natuurlijk omdat we gewoon willen weten wat er met Chris is gebeurd. Maar ook omdat we... niet willen dat er nog meer mensen op deze manier vermist raken en verdwijnen.
Vijf jaar geleden is die Engelsman verdwenen. Ja. Ja. Maar ja, er zijn alleen al dit jaar 51 mensen verdwenen in die provincie in Panama waar Chris en Lisanne ook verdwenen zijn. Ja. Niet te geloven. Dat roept bij ons een heleboel vragen op. En dat roept bij ons ook op van... ga daar nou een gedegen rechercheonderzoek op zetten... om te kijken van, wat is hier in de hand. Dat is fundamenteel jullie oproep nu. Hè? Het is nu zes maanden inmiddels. Mm-hmm. Je kan niet beginnen met rouwen omdat je niet echt kan afsluiten. Het loopt elkaar. Allemaal door elkaar heen en dat is gewoon heel moeilijk. Hoe houdt jullie gezin zich daarom? Het is moeilijk, we hebben elkaar heel erg nodig. Ja, de ene keer lukt het wel en de andere keer lukt dat niet. Dus dat, het is gewoon, weet je wat ik zo ontzettend akelig vind? Dat er in het begin een paar keer een aanbod is geweest om te helpen. Mm-hmm. Ja. En dat is, word je zo helemaal van diverse kanten. Van dat je denkt, de reddingshonden en die meneren met de telefoons. Dan word je gewoon gek van het idee van dat ze misschien nog gered zouden kunnen worden. Weet je? Dat is gewoon slopend. Nou, en dat dus ook niet gecommuniceerd wordt met ons van dat aanbod er ligt. Ja. Nee, wisten van niets. En om welke reden dat dan door politieautoriteiten of door Buitenlandse Zaken wordt afgewezen. Ik hoop echt dat jullie oproep hier de zaken een beetje opschudt en dat ze alles aangrijpen om het onderzoek voor te zetten. Heel veel sterkte gewenst nogmaals en dank voor jullie komst. Dankjewel, graag gedaan.